Dit is Cultuurbuur, een podcast over voorbijgangers en passanten. En daar gaan we nou over praten. Ingrid Koens gaat wekelijks in gesprek met kunstenaars, dichters, gedreven mensen met een verhaal en met talent om de hoek. Vandaag gaat ze in gesprek met Anita van Breugel. Geboren in Den Haag en van jongs af aan had ze belangstelling voor de cultuurhistorie. En zij voelde de meerwaarde van oude panden en materialen. Ze deed de studie kunstgeschiedenis aan de Rijksuniversiteit Utrecht, specialisatie architectuurgeschiedenis. En aan de TU Delft, een module restauratie monumenten. Met haar adviesbureau Cultuurhistorie richt zij zich op het inventariseren, waarderen en beschermen van cultureel erfgoed in de brede zin van het woord. En dat cultureel erfgoed, Anita, dat kun je dan verdelen in de gebouwde omgeving, zoals historische bouwkunst, het historische landschap en historische begraafplaatsen. Nou, we beginnen met iets, want het is natuurlijk best een hele moeilijke naam, cultuurhistorisch erfgoed, met iets wat we allemaal kennen. Bergen. We kennen het allemaal. We lopen en fietsen er doorheen, maar het is tevens een schoolvoorbeeld van historisch erfgoed. Neem ons eens mee door bergen. Waar moeten we nou op letten? Jeetje, bergen. En als je een dorp hebt, om dan zeg maar meteen één iets te noemen, dan denk ik altijd aan de kunstenaars. Bergen is een dorp wat in feite echt groot is geworden pas rond het jaar 1900 door de kunstenaars die daar allemaal kwamen. Het is wel gewoon een heel oud dorp. Het is al echt uit de 7e, 8e eeuw dat de monniken komen uit Engeland om ons heidenen hier in Noord-Holland christelijk te maken. Dus de kerk is ook heel oud, die daar centraal heel mooi in het dorp staat. Met een prachtige ommuring. En dat nog origineel? Jazeker. Oh, ja, eerlijk? Zeker. Ja, ja, ja. De kerk is zelf wel erg beschadigd. In het begin van de 80-jarige oorlog natuurlijk. Hè, zoals heel veel kerken zeg maar zijn verwoest toen. En dat is zo bijzonder aan de kerk van Bergen. Dat de ruïne staat er dus eigenlijk nog. Het heet niet voor niets de ruïnekerk in Bergen. En toen dat dus gerestaureerd werd in de loop van de jaren. Er gaan soms echt tientallen en soms ook wel eeuwen overheen. Hebben ze besloten om alleen maar het hele oude gedeelte, zeg maar het koorgedeelte van de kerk, om dat te behouden, opnieuw te bouwen, opnieuw te restaureren. En die ruïne die er dus voor staat, gewoon te laten staan als, nou ja, als voorbeeld van als cultureel erfgoed. Als relict van het gebeuren wat er is heeft plaatsgevonden, namelijk die verwoesting van die kerk. Dus dat is bijzonder. Ja. 80-jarige oorlog, 1650 zo'n beetje. 1568 tot 1648. Oh, nog iets eerder. En dat was een beetje de start, zeg maar. Dan komen de Spanjaarden hier naartoe. En dan wil men eigenlijk, want er is heel erg die reformatie aan de gang. Hè. In het noorden speelt dat veel meer. En vanuit het zuiden kwamen dus de Spanjaarden. En die wilden ons eigenlijk allemaal zeg maar behoeden voor het protestantse geloof. Dus we hebben daar een behoorlijke strijd over gevoerd. Om toch uiteindelijk te winnen. Althans, zo wordt dat uitgelegd. En toen is Nederland dus protestant geworden. Daarvoor was eigenlijk bijna, eigenlijk iedereen kan je wel zeggen in Nederland, was christelijk, katholiek. Ja, dat is gewoon is mee begonnen. Een gegeven, ja. Precies. Dus we zijn pas echt vanaf 1573 zo'n beetje meer protestant geworden. En dan in de loop van de 19e eeuw, toen mochten de katholieken weer hun eigen geloof gaan uitoefenen. En dat zie je dan aan de bouw van nieuwe kerken, die grote katholieke kerken die er dan ontstaan. En die ze dan allemaal net even hoger maken dan de hervormde kerken. Als een soort gebaar van, kijk, nu zijn wij superieur. Maar let er maar eens op, de 19e eeuwse kerken, die zijn allemaal hoger
dan de oorspronkelijk kleine middeleeuwse kerkjes die allemaal protestant zijn geworden toen in die reformatie. Ja. Ik wil nog even terug naar die ruïne. Ja. Want hij werd natuurlijk in de 80-jarige oorlog werd hij verwoest. Mm-hmm. Maar hoe oud is hij dan werkelijk? Nou, het is altijd zo bij die hele oude kerkjes dat er vaak een houten kerkje als begin is geweest. Mm. En dat kan je alleen maar ontdekken als je dat natuurlijk gewoon door archeologisch onderzoek in die kerken gaat uitoefenen, dat onderzoek. Daar komt het niet altijd van. Ik weet, in Heiloo is dat wel gebeurd. Daar hebben ze op een gegeven moment dus echt alle zerken die erin lagen en alle graven die in de kerk lagen, hebben ze dus verwijderd en zijn later rechtgelegd. Maar toen konden ze dus op dat moment echt even in die kerk kijken. Zeg maar in de bodem van die plek. Toen zagen ze wel dat daar dus de basis een houten kerkje van oorsprong heeft gestaan. En dat is eigenlijk een beetje de manier waarop we denken dat dat in heel veel gevallen zo is. He, dat het toch begon met houten kerkjes. We kregen pas bakstenen, zeg maar, rond het jaar 1000. Dus toen is men overgegaan. Ja, dat is natuurlijk ook een teken aan de wand. Ja. Teken aan de wand, precies. Ja, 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 ja. En de eeuwenoude Egmonden, het gebied van de Egmonden. Ik heb me altijd verbaasd over Egmond binnen, buiten, aan de hoef en aan zee. Wat maakt dat gebied nou interessant voor een cultuurhistoricus? Nou ja, dit is heel cruciaal. Want de abdij van Egmond, die zich nu in Egmond binnen bevindt. Wat is het oudste gedeelte eigenlijk? Binnen? Het is het verhaal. De abdij van Egmond, dat is de instantie die hier in Noord-Holland eigenlijk de wijsheid en de kennis had om het landschap te gaan ontwikkelen, te ontginnen. Dus ze hadden heel veel landerijen in bezit en echt tot in de, nou ja, zeg maar halverwege Noord-Holland. En dan heb je bijvoorbeeld nog Abbekerke heet het, geloof ik. Daarbij Callandse Ogen. Het zijn allemaal verwijzingen naar die abdij. Die waren heel erg belangrijk in deze regio. En zaten daar edelen? Nee, monniken, abdij. Alles was christelijk aanvankelijk. Oh, hè? We hebben een heel christelijk ontstaan gehad door de monniken uit Engeland. Willy Broerders, Adelbertus, misschien heb je ervan gehoord. Ja, ja, ja. Die kwamen de heidenen, want dat vond men dat wij allemaal heidenen waren. Die moesten bekeerd worden. En dat is dus op een gegeven moment toch wel in een proces van enkele honderden jaren gelukt, laten we het zo maar zeggen. Maar in ieder geval, de abdij is daardoor in Egmond binnen ontstaan. En dan hebben we het over zeg maar de 9e eeuw, 10e eeuw zo'n beetje. En de abdij die had mensen nodig om ook zeg maar zich te voeden. Dus er was een groepje vissers en die wilden heel graag een eigen nederzetting neerzetten op de plek van Egmond, wat nu Egmond aan Zee is. En dat vonden de monniken dus goed. Dat mochten ze mochten zich daar vestigen onder voorwaarde dat ze 1/10 van de visvangst aan de abdij zouden geven. Dus zo heel slim is die relatie. En dat is in 975, dat is dat dorpje niet ontstaan. Dat zou je niet zeggen als je nu in Egmond aan Zee loopt. Nee. Dat zou je niet zeggen, maar het is echt een heel oud dorpje. En je ziet heel kleinschalig, dat zie je nog helemaal terug in dat dorpje. Hè? De huizen heel dicht op elkaar en kleine perceeltjes. Dus je ziet dat een hele oude basisstructuur heeft die echt teruggaat tot die beginjaren. Wat ontzettend leuk. Je moet altijd denken van, toen was Amerika nog niet eens ontdekt. Nee, nou hadden wij al zulke culturen. Ja, precies. Geweldig. Ja, precies. Maar dat zagen we toen niet als cultuur hoor. Nee. Want dat was pure armoede natuurlijk. Ja. En dat zie je nog steeds eigenlijk aan de kleinschaligheid van het dorp. Dat het is
altijd, het zijn altijd vissers geweest. En dat was niet een heel rijk dorp natuurlijk. Hè? En om die reden moesten ze ook in die duinen nog wat groenten en zo gaan telen. Om zichzelf uiteindelijk toch... Konijnen vangen en zo. Precies, ja. Maar waar komt dan die naam aan de hoeve vandaan? Ja. Dat is ook zoiets bizar. Dat is heel leuk, want dat is eigenlijk het vervolg op dit verhaal. Egmond aan Zee, dus het oudste dorp. En dan de abdij, die gaat dan... er was altijd strijd hier in Noord-Holland met de Friezen en zo. En de abdij die heeft toen ter bescherming van de gronden... hebben ze een hoeve gebouwd, zeg maar op de plek... waar dus nu het kasteel zichtbaar is gemaakt, in Egmond aan de Hoef. Daar is een hoeve gebouwd... en dat is een soort uitkijkpost voor de vijand die er eventueel aan zou komen. Nou ja, die hoeve, dat is op een gegeven moment dus uitgegroeid tot een motte. Dat is dan een ronde vorm van een verdedigingstoren. En in de loop van de eeuwen is dat steeds groter geworden tot een kasteel. Dat was er niet zomaar hoor, maar dat is echt in een paar eeuwen ontstaan. En dus dat is een belangrijke geweest voor de verdediging van Egmond Binnen en Egmond aan Zee natuurlijk. En die Egmonden die zijn dus gewoon altijd alle drie heel separaat van elkaar daar geweest. Maar hadden elkaar dus wel allemaal nodig. Ja. Dat is even in het kort het verhaal. Hè. Het is natuurlijk, er zit heel veel meer nuance en zo in. Maar in grote lijnen... Nou, ik hoop echt dat de mensen die nu in de nabije toekomst naar Egmonden gaan, dat ze eventjes deze dingen met zich meenemen en zich realiseren hoe oud het hier is. Ja. Ik vind dat zo fascinerend, hè? Het is heel leuk om als mensen naar Egmond zouden gaan, om even Egmond aan de Hoef tegenover de slotruïne, zo noemen we het, bij de historische vereniging daar naar binnen te gaan, Stichting Historisch Egmond. Die hebben een prachtig museumpje. Het is steeds mooier geworden de laatste jaren, waarin dat hele verhaal verteld wordt. Oh, wat leuk. Dat is echt heel interessant. Ja. Komen we bij een andere tak van sport van jou. En ik wist eigenlijk niet wat ik daarmee moest denken. Wat wordt er nou bedoeld met een historisch landschap? Hebben we dat nog in Nederland? En kun je wat voorbeelden geven? Ja, natuurlijk. We hebben historisch landschap. Overal is historisch landschap. Ik dacht dat alles gecultiveerd was in Nederland. Ja, je bedoelt echt helemaal puur landschap. Wat gewoon echt. Nou, wat erfgoed is. Ja, erfgoed, cultuurhistorie zegt het eigenlijk al. Hè? Het is in cultuur gebracht, landschap. Maar als je het hebt bijvoorbeeld over de strandwallen hier in Noord-Holland. We hebben hier drie strandwallen lopen. Die lopen parallel aan de kust. Dat zijn dus wallen die zijn opgeworpen door de zee. En de oudste strandwal, daar ligt op Sint Pancras, Alkmaar. Nee, ik begin even verkeerd. Ik moet eventjes, ik zeg het niet goed. Het is Akersloot en Uitgeest. Dat is de oudste. Dat is 5000 jaar geleden ontstaan. Oh, gewoon één zandrug. Één zandrug, inderdaad, die parallel loopt aan de kust. Kun je er nog iets van zien? Je kunt het zien aan de bebouwing, waar de bebouwing is gebouwd. Want als je dan de volgende strandwal, die is 4000 jaar oud, daar is Sint Pancras, Alkmaar, Heilo, Limmen op ontstaan. En als je op de kaart kijkt, dan zie je dat die dorpjes allemaal onder elkaar zijn ontstaan. En men ging natuurlijk op de droge gronden wonen. Men woonde graag. Want daartussen trok die zee zich terug. Dan had je vaak wat laagtes die dus heel nat werden. En wat ik altijd, je kunt het nog heel goed zien. Als je op de A9 rijdt. Hmm. En je hebt net Akersloot gepasseerd. Hè, met het restaurant aan de rechterkant. En dan... Ja. Kom je zo ineens in een heel wijd landschap. Ja, klopt. En dat zijn de lage gronden, de moerasgronden tussen die twee strandvlakten, waarop strandwallen moet ik zeggen, tussen waar Akersloot en Uitgeest op liggen. En dan die andere die ik net noemde, waar Alkmaar en Limmen zo op liggen.
dat was dus gewoon beneden NAP. En dat was heel moerassige grond. En daar ging men natuurlijk niet wonen. Nee. En dat is pas in de tijd dat dan het mogelijk wordt om gebieden droog te malen. En met molens kon je wel wat doen natuurlijk. Maar met de hedendaagse gemalen, die dus mechanisch zijn, kan je natuurlijk een heleboel droog houden. Maar die openheid die je daar ervaart, dat is gewoon zo'n duidelijk voorbeeld van een historisch landschap. Dat je rechts de strandwal, dat is gewoon ook zandgrond. Hè? Dat zijn echt oude duinen in feite. En dan heb je dus die klei en dat natte gebeuren. Waardoor die snelweg, die A9 dus ligt. En aan je linkerhand zie je dus meteen een hele mooie groene rand. Met veel beplanting en bomen. Waarop dus Heilo, Limmen en zo liggen. Wat leuk! Ja. En je ziet het ook aan de bomen. Want bomen kunnen niet wortelen in lage gronden. Grond die beneden NAP is. Daar kunnen bomen niet goed in wortelen. Dat is te nat. Dus dat is nog zo eigenlijk. Dat is nog steeds zo. Dus je ziet heel duidelijk op die A9 van waar de bebouwing is en de beplanting, de hoge bomen. Daar zit je op de strandwal. En dat is zo leuk als je dus... Als je dat weet, dan herken je meteen van... Och kijk, dit is jong landschap. In sommige gevallen bij een polder. Maar dit is heel oud landschap. En dat is zo leuk als je dat dus leert zien. Ja. Ik rij nooit meer hetzelfde op de A9. Nee, hè? Nee. Heel anders. Oh, wat vind ik dit leuk. Zo'n cadeautje had ik niet verwacht. Ach, ja, wat leuk. Ja. Je schreef ergens, ik ben breed geïnteresseerd in erfgoed. Mm-hmm. En ontdekte dat er voor het zogenoemde funeraire erfgoed aanvankelijk weinig belangstelling was. Hoe verklaar je dat? En funerair, laten we het even uitleggen. Dat zijn de kerkhoven, begraafplaatsen. Ja, dat is een begrip wat nog niet zoveel wordt. Als je denkt aan funeral in het Engels, dan is het misschien meer duidelijk. Funeraar is het woord wat daarvoor is ontstaan. En het heeft te maken met name begraafplaatsen, maar ook rituelen rond de dood en dergelijke. En daar was ik al als vrij jonge, zeg maar afgestudeerd, iemand toch in geïnteresseerd. Omdat ik merkte dat het zo weinig aandacht had nog in de cultuurhistorische wereld. Hè. Die gebouwen en die archeologie en dat landschap, dat daar is wel belangstelling voor. Maar het funeraire gebeuren, dat is toch echt een beetje achtergesteld. En toen ben ik dus heb ik me aangesloten bij de Terebint. Dat is een landelijke instantie die zich heel erg inzet voor het behoud van begraafplaatsen. Dus dat is al 30 jaar geleden dat ik daarbij betrokken ben. En toen ben ik ook adviseur geworden in Noord-Holland. Het is een landelijke stichting. En dan ga je dus met elkaar begraafplaatsen bezoeken. En dan ontdek je zoveel moois en interessants. Dat je denkt, jeetje, ja, dit wil je eigenlijk delen met mensen. Vertel, wat was er nou mooi en interessant aan een begraafplaats? Ja. Je hebt ook heel veel geschreven en dat kunnen mensen ook opzoeken op internet. Dat is een artikel uit een Noord-Hollands Dagblad, geloof ik. Ja. En dat gaat over, en dan leg je met foto's uit wat je gedaan hebt in Huis Duinen. Hoe kwam je in Huis Duinen terecht? Nou, ik heb al jarenlang wat contacten in Huis Duinen met de afdeling erfgoed. Daar hebben we meerdere dingen voor gedaan. En zodoende was ik bekend binnen de gemeente. En het is eigenlijk ontstaan al 30 jaar geleden, toen ik adviseur was van de monumentencommissie daar. En toen nog dat iedereen vooral dacht aan die andere facetten allemaal. Hè, gebouwen en dergelijke. Ja. Maar toen hebben wij een bezoek gebracht aan de begraafplaats daar. En die is heel erg oud. Dus uit 1600, wat uniek is. En ik kwam daar die begraafplaats op. En ik dacht, wat is dit? Ik ben hier in een hele andere wereld terechtgekomen. Heel puur. Heel echt met graftekens. Ook scheef gezakt. En maar hele mooie ornamenten allemaal. En allemaal afbeeldingen erop met schepen. Overblijfselen van de marine. Dingen die met de marine te maken hadden. Met het reddingswezen te maken hadden. Echt heel... het is gewoon een echt een stenen archief, zo'n begraafplaats. Maar het was hier nog zo puur en zo onbedorven. En dat was misschien dat juist omdat men niet eens zozeer
bewust was van de hoge cultuurhistorische kwaliteit. Ja. Ja. En toen hebben we met de monumentencommissie die we toen die er toen was, hebben we dus geadviseerd aan BNW. Doe daar wat mee. Zorg ervoor dat de dingen die dus echt op omvallen staan, dat die toch gewoon bijvoorbeeld gered worden. Want als ze echt breken, dat wil je gewoon niet hebben. Toen hebben we dus echt veel moeite gedaan om het gemeentebestuur daar enthousiast voor te maken. Nou, dat heeft wel wat jaartjes geduurd. En zijn we allemaal stapjes gezet hoor, in tussentijd. Wel ook restauratie, paar restauraties gedaan. Maar ik wil even terug naar de praktijk. Ja. Jij kwam daar dat verhalenveld tegen van al die graven. Maar ik ben zelf als kind ook wel eens op de Oosterbegraafplaats geweest. Heel veel graven zijn niet leesbaar. Mm-hmm. Je kan gewoon helemaal niet zien wat er staat. En het zit dik onder de mos en het is verlaten. Oh ja. Dus jij moest beginnen met schoonmaken. Gewoon een praktische vraag. Hoe doe je dat dan? Ja, nou schoonmaken, dat is een woord wat we eigenlijk liever niet gebruiken bij graftekens. Nou ja, je wil ook ergens die patina van het verleden wil je ook houden. Oh, die gele mossen. Hè? Zo. De mossen, de korstmossen. En dat schijnt echt, dus voor mosdeskundigen zijn dit gewoon parels. Dus dat heb ik ook geleerd en leren waarderen, hoe mooi dat ook is. Want dat is ook een bewijs van die ouderdom, hè? Dus ik heb me echt alleen maar beperkt bij het leesbaar maken tot het allernoodzakelijkste. Om soms een heel klein mosje even weg te tikken om dan een letter, dat je het beter snapt, of het verhaal of de datum of een afbeelding. Ik doe dat met liggende stenen. Dat zijn zerken, noemen we dat. Daar kan ik dat vaak doen met zand, dat is gewoon uit de parkieten, voor de parkieten, uit de parkietenkooi. Zuiver schuurwerk. Heel zuiver zand. En dat kan je er dan opstrooien, heel lichtjes. En dan komen die letters zo omhoog. En ook heel vaak de prachtigste ornamenten komen tevoorschijn. Dat is dus wat ik gebruik. En voor de staande stenen, en dat noem ik dan dat is stèles, heet het niet, in de funeraire taal. En dan heb je wel eens dat een naam niet leesbaar is. En dan doe ik dat met krijt. En dat kan absoluut geen kwaad. Maar dan maak ik gewoon even zo'n heel mooi laagje. En dan komen die letters er vaak zo uit. En het heeft ook wel, soms lukt het nog niet. En dan ga je eens met strijklicht kijken of een lampje erop. Of je probeert toch met heel weinig de steen te beschadigen, maar toch het zichtbaar te maken. Nou, en zeg maar, als je daar gewoon af en toe wat tijd in steekt, dan lost het zich altijd weer op. Dus ik heb zo heel wat begraafplaatsen geïnventariseerd en bekeken. Ook weer iets om mee te nemen, hè? Soms even, je kan er ook zo lekker relaxen, gewoon helemaal aan niks denken. We gaan naar de laatste vraag. Naar welke periode in de architectuurgeschiedenis gaat jouw persoonlijke voorkeur nou uit en waarom? Nou, weet je wat zo grappig is? Als architectuurhistoricus vind je gewoon alles mooi. Ja, dat klinkt gek, hè? Maar je weet de achtergrond waarom iets gebouwd is, waarom men die materialen gebruikte, waarom het er zo uitziet zoals het eruit ziet. Het heeft ook vaak met nieuwe technieken te maken die dan op een gegeven moment ontstaan. Hè? En ik heb dus in voor Den Helder, om daar nog even op terug te komen, een studie mogen doen naar de wederopbouw van Den Helder. En het is dus, wederopbouw is over het algemeen, wordt dat niet gezien als een mooie bouwstijl. We hebben het over welk jaar? Wederopbouw is na de Tweede Wereldoorlog. Dus eigenlijk een moderne stijl. En ik zeg niet dat dat mijn voorkeur heeft, maar ik vind het zo indrukwekkend dat Nederland, die toen zo beschadigd was in de oorlog, in zo korte tijd, en met name dan Den Helder, dat was helemaal
gebombardeerd. Er was heel weinig van over. Dat ze daar binnen een jaar of 20 toch een heel mooi geheel hebben neer weten te zetten. En gewoon toch die oorlog achter zich hebben gelaten. Het is gewoon meer een prestatie. En niet zozeer dat je zegt het is mooi of lelijk. Nee, maar het is waardering. Zo'n monument. Het is waardering. Ja. Omdat je begrijpt dat de omstandigheden heel moeilijk waren. Dat de mensen daar toch heel erg veel inzet en zo voor hebben moeten neerleggen. Hoe zeg je dat? In ieder geval zich heel erg voor hebben moeten inspannen om dit voor elkaar te krijgen. Anita, met zo'n mooie, hoopvolle blik op de geschiedenis wil ik je bedanken voor dit gesprek. Nou, heel erg graag gedaan. Ontzettend fijn om hier mijn verhaal te mogen doen. Dank je wel. Dit was Cultuurburen. Een podcast van Ingrid Koens en Streekstad Centraal. Bedankt voor de aandacht en tot de volgende Cultuurburen.